on him. Hallo iedereen, welkom weer terug bij een gloednieuwe video. Ik ben Ivory en ik ben vandaag weer terug met een nieuwe video over een tutorial video. Ja, alweer een tutorial video. Ik vind het zelf leuk, heel erg leuk om mijn eigen tutorial video's te maken. En het is geen copyright of auteurs claim, wat YouTube altijd heel irritant vindt. En ja, het is gewoon een hele simpele video die makkelijk te maken is en makkelijk te uploaden is. En heel erg leerzaam is. Dus wat we vandaag gaan leren is hoe je Javaha installeert. Ja, Javaha is een programma die Minecraft heel veel gebruikt en dat je heel vaak nodig hebt. En bijvoorbeeld je eigen server bouwen, daar heb ik een video voor gemaakt. Linkje in de beschrijving, als ik het niet vergeet, vast al niet. Is er waarschijnlijk een video over. En als je het merkt, zag je een Javaha bestandje van een server.jar, de video. En ja, dat je af en toe nodig. Dus ik ga het vandaag laten leren hoe je Javaha installeert. Wat je gaat doen namelijk is gewoon heel makkelijk. Klik op het internet dat je hebt, Microsoft Edge of Microsoft Beta. Beta, ja, weet ik veel. Maakt niet uit als er ergens een Internet Explorer is. Klik erop en je zoekt gewoon Javaha. Gewoon zoek Javaha. En trouwens, ik laat overal een linkje in de beschrijving wat ik allemaal gebruik. Dus goed Nederlands. Javaha. Gewoon installeren. Deze volgens mij was. Ja, dit is de website. Ik laat een linkje in de beschrijving. Dit is niet de goede. Ik weet niet meer. We doen gewoon heel simpel. Javaha down. Windows 10 download. Oké, ik heb de link nu wel gevonden. Dit is dus de link van Javaha. Ik laat een linkje in de beschrijving van deze website. Dat jullie hier 1, 2, 3 kunnen komen. En wat je namelijk doet is. Je klikt gewoon op de download knop. Hoe moeilijk kan het zijn? Ik ga kort. En je gaat hem downloaden. Keep it on this PC. Omdat het een Javaha bestandje is, raakt Windows Defender altijd een beetje overspannen. Maar jongens, Windows Defender doet geen shit. Zou ik dan zeggen. Maar als je geïnstalleerd hebt, open het bestandje. En dan gaat hij waarschijnlijk zo'n pop-up creëren. Ja, hier is de pop-up. En dan wil je hem installeren. En dan gaat hij downloaden. Zo simpel is het eigenlijk. Je gaat hem downloaden. Je wacht. En je wacht. En je wacht. En je wacht. Je wacht gewoon tot het klaar is. Namelijk. Als je een stuur of een vrachtwagen naast hem hoort, is mijn broer die vrachtwagen aan het spelen is. Hè? Hè? Ik zei, als je een vrachtwagen hoort, is mijn broer die een vrachtwagen aan het spelen is. Eurotruck Simulator 2. Daar laat ik geen link in de beschrijving. Dit is allemaal geen promotie. Ik bedoel, ik wil nog steeds veel video's. Maar ik heb deze al, dus hij wil hem niet installeren bij mij. Maar ik heb hem al, Javaha. Ja, als je hem geïnstalleerd hebt, krijg je zo'n pop-up en dan moet je alles toestaan. En dan heb je waarschijnlijk Javaha. Javaha. Daar is het, ik heb Javaha namelijk al. En ik laat een link in de beschrijving hoe je Javaha kan installeren. En ja, dit was het video al, hoe download je Javaha. Leuke kleine korte video en bedankt voor het kijken naar deze video. Klik op de like knop als de 5 goed Nederlands eigenlijk. Als we de 5 likes kunnen halen, zou het super tof zijn. En ram op die abonneerknop. Ik probeer namelijk de 100 abonnees te halen en als we dat halen, zou het super tof zijn. Maar ram op de like knop als je het ook leuk vindt en als je meer van deze content wilt. En als je meer van deze tutorial video's wilt. En laat in de commentaar jongens weer achterlaten weten. Zo, goed Nederlands. Laat in de commentaar achter wat je meer als tutorial wilt. Minecraft plugins, tutorials, weet ik veel. Noem maar op, stuur me alles in. Of Eurotruck tutorial, of hoe installeer je Truckers MP om Eurotruck multiplayer. Tot hoe je een laptop zo ram kan upgraden. Vraag alles, ik doe alles graag met gemak. En ja, dit is het video eigenlijk wat ik eigenlijk al opneem. Dus ja, bedankt voor het kijken en ja, tot de volgende keer. En vergeet de belletje niet te drukken als je niks wil vergeten. Tot de volgende keer, later.